Hey, een hele goede morgen. Jullie zagen mij al lekker bezig in de tuin. Lekker met sneeuw aan het spelen, sneeuwballen. Ja, ik denk dat jullie dat vast ook heel veel hebben gedaan deze dagen. Dat hoop ik in ieder geval. Lekker op een slee hebben gezeten of, en dan van de helling af. Of sneeuwballengevecht hebben gedaan. En misschien kunnen we zelfs deze week nog wel gaan schaatsen. Dat zou echt tof zijn. Daar gaan we natuurlijk vandaag ook een beetje over werken. Pak even mijn gitaar erbij, want we beginnen natuurlijk gewoon met welkom. Welkom. Welkom, welkom, welkom iedereen. Doe je met ons mee, we beginnen zo meteen. Welkom, welkom, fijn dat jij er bent. Zing gezellig mee als jij dit liedje kent. En we beginnen een beetje met opwarmen vandaag. Dus kom maar eens even achter je stoel staan. En kijk me eens even mee, want we gaan allemaal een beetje schaatsbewegingen maken. Ik laat even een voorbeeldje zien. Zo bedoel ik. Maar luister goed. Als de muziek stopt, zijn jullie gelijk helemaal bevroren. Dus jullie schaatsen lekker totdat de muziek stopt. Dan sta je stokstijf stil. Helemaal bevroren. Totdat de muziek weer aangaat. Dus luister goed. Daar gaan we. Goed gedaan. Ik denk dat jullie nu vast wel een beetje warm zijn. Dan is het tijd om te gaan zingen. Ja, we gaan vandaag een heel kort en best wel makkelijk liedje aanleren. Maar het moeilijke zit erin dat we gaan proberen om dat in kanon te zingen. We leren eerst even kort alle stukjes, zodat we het liedje heel goed kennen. Het bestaat uit drie stukjes. Eerste stukje is roets. Die tekst kunnen we wel onthouden, denk ik. Roets, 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 roets. Eerste stukje. Tweede stukje is hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Dus een beetje wat je voeten doen als je aan het schaatsen bent. Hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Eens even met muziek proberen. Doe je mee? Goed, goed.
weer bij. Goed. En als laatste zingen we... Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Dat gaat wel lukken, denk ik, hè? Met de muziek. Zing lekker met me mee. Uit en draai je voet weer bij. Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Buiten lekker schaatsen. Heel goed. We doen ze even achter elkaar. Met roets, weet je nog? En daar gaan we. Roets, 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 roets. Hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Heel goed. Ik ga hem eens even aanzetten met het filmpje erbij. Ik laat jullie ook het filmpje zien. En dan doen we hem helemaal. Dan zal je merken, we beginnen bij roets. Maar als wij naar het tweede gaan, dan begint er een andere groep weer met roets. Als wij bij de derde zijn, bij buiten lekker schaatsen, begint er nog een groep. Dus laten we eerst oefenen. Eerst maar eens even mee met mij. Dat we... Elke keer met z'n allen het hele liedje doorzingen. Gaat dat nou heel goed? Kun je misschien eens de groep opdelen en eens kijken of er iemand kan beginnen. Eén groep kan beginnen bij roets, roets. En als zij gaan zingen van hup, zwaai uit en draai je voet weer bij. Dat de andere groep dan pas begint met roets, roets. En dan ga je dus door elkaar heen zingen. Dat door elkaar heen zingen... Dat heet in kanon. Zou natuurlijk heel tof zijn als dat lukt. Maar voor nu even nog met de hele klas samen. Dat het is gelukt. Heel veel succes ook met oefenen. En ik hoop ook vooral dat we misschien dat jullie ook echt lekker kunnen gaan schaatsen van de week. We gaan het zien. In ieder geval voor nu een hele fijne dag en tot de volgende keer.